Hallo. Goeie. Ik ben van Heer van Omroep Friesland. Hey. Hoi. En de vraag is altijd, wat hing er bij jou boven de bank? Bob op de bank. Ja. Dus in de kamer of er iets boven de bank hangt? Ja. Ja, maar het is wel een zooitje binnen hoor. Ja? Dat vinden wij niet erg. Dit is mijn vriendje Tibor. Oh, hoi. Die komt van school. Oh ja. We hebben net een recept van papa. Oké. Zullen we naar... Oh, waarom heb je... Oh, Dan is je net milkshake maken. Milkshake maken. Ja. Waarom sta je dan met zo'n ding te slaan? Nou, er moet toch ijs in? Oh ja. Maar wat hing het er dan bijvoorbeeld boven het scherm? Nou, eerst met het plak van maken. Oh nee, ik ga het heel goed. Kennen jullie dat al? Wat? Kennen jullie dat al? Nee. Al veel Frieser kan het niet. Dat is een bordspel Oké. van een zeilwedstrijd op het wat. Aha. En Dit hebben wij wij hebben... gemaakt. Wat zou het? Dit hebben wij gemaakt. Oké. Kijk, ik ben Dolf Sieren, dat ben ik. Maar ik vaar al 30 jaar als schipper rond op de Waddenzee. Oké. En ik ben illustrator, striptekenaar. Aha. Dus voor mij was het logisch om op een gegeven moment een bordspel te maken. Ja. Nou ja, iedereen krijgt een bootje en vertrekt uit Harlingen. Ja. De bedoeling is dat je op elk eiland een vlaggetje omhoog trekt. Ja. Hoe je dat doet mag je zelf weten. Wie het eerst terug is, heeft gewonnen. Een soort ganzenbord? Ganzenbord lijkt het op. Alleen daarbij heb je wat je op het wat zo al hebt, hè? Stroming, wind. Maar de laatste tijd ben ik hier verschrikkelijk druk mee. Oh. Ik ben er nu een jaar mee bezig en ik heb er al 2.500 verkocht. Oh echt? Ja. Jemig. Als je 7 gooit, Ja. mag je de zeehond voor iemand zijn neus neerzetten. Aha. En dan mag die omvaren. Ja. Nou, leuk.